Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 150 miljoen euro beschikbaar is voor transitie. Dat zei de Nederlandse minister Sophie Hermans. Zij is van Klimaat en Groene Groei en ze is momenteel op Curaçao. Ze is hier onder meer aanwezig bij een conferentie over klimaat en energie. En ze was gisteren aanwezig bij de opening van het nieuwe windmolenpark bij Coraal Tabak. Daarin benadrukte ze namens Nederland dat er 150 miljoen euro beschikbaar is aan subsidies om te helpen bij de energietransitie op Curaçao en de andere eilanden van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Dat gaat om alternatieve en duurzame energietransitie, dus meer gebruik van groene energie. Volgens haar is het belangrijk dat er grote investeringen worden gedaan, want energie is van essentieel belang in ons dagelijks leven. We hebben vandaag een interview met mevrouw Hermans en dat zullen we morgen laten zien in Extra Journaal, als alles goed gaat. Dodelijk ongeval bij Kunuku Aqua Resort. Gisteren rond 3 uur 's middags vond er een ernstig ongeluk plaats op Kunuku Aqua Resort. Het gaat om een fataal ongeval waarbij een medewerker van de technische dienst tijdens het uitvoeren van zijn werkzaamheden op een vorkheftruck de controle over de machine verloor en verongelukte. De politiearts constateerde direct bij aankomst het overlijden van de man. Op het moment van het ongeval waren er een aantal collega's ter plaatse die het ongeluk hebben zien gebeuren. Deze collega's zijn opgevangen door slachtofferhulp. Ook voor de gasten van Kunuku Aqua Resort is hulp beschikbaar gesteld. Man veroordeeld voor 13 jaar voor moord. De rechter in eerste aanslag heeft gisteren uitspraak gedaan in de zaak van de moord op Francisca Deca Arindel. In de zaak is Johanri P. veroordeeld tot 24 maanden gevangenisstraf en de hoofdverdachte is Francois B. Hij is veroordeeld tot 13 jaar gevangenisstraf plus TBS. Volgens de rechter waren beide betrokken bij de moord op Deca en die vond plaats op 26 februari 2024. Daarna hebben ze het lichaam van de moeder van 3 kinderen proberen te verbergen door het verpakt in vuilniszakken en onder palmbladeren achter te laten in Watamula. Daar werd het door een toerist ontdekt. De 37-jarige hoofdverdachte Francois had een relatie met het slachtoffer. Hij verklaarde voor de rechter dat hij zich bedreigd voelde door de vrouw en dat hij haar uiteindelijk heeft vermoord. Meer aanhoudingen in UOOW-zaak. We melden het gisteren al bij Extra Journaal. Er waren huiszoekingen verricht op maandagochtend in verband met de zaak naar corruptie binnen UOOW. Dat is de voormalige dienst Openbare Werken en die vallen onder het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Vorige week waren al 4 personen aangehouden, 4 werknemers van UOOW en een aannemer. Gisteren is een vrouw gearresteerd. Zij is de partner van een van de al gearresteerde werknemers van UOOW. En de vrouw deed administratie van een bedrijf dat werk kreeg via deze organisatie. Meer aanhoudingen worden niet uitgesloten. De Tweede Kamer is bezorgd. Dat bleek tijdens een vergadering van de Vaste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties van het Nederlandse parlement. Ze dringen aan op een reactie van de regeringen van Curaçao en Sint Maarten op de vraag waarom zij in hun begrotingen geen rekening hebben gehouden met de aflossing van een lening die eerder bij Nederland was aangegaan. De zorgen kwamen naar voren tijdens de behandeling van de jaarrekening 2024 van de Nederlandse regering. Het gaat om een bedrag van 205 miljoen gulden dat Curaçao en Sint Maarten in 2010 hebben geleend en dat in oktober van dit jaar moet worden terugbetaald. Dat gaat waarschijnlijk niet lukken en de Tweede Kamer wil voorkomen dat er in de toekomst weer dergelijke gevallen zich plaatsvinden en benadrukt daarom het belang dat Curaçao en Sint Maarten meer rekening houden in hun begrotingen met het terugbetalen van rekeningen. En TUI viert 20 jaar met een speciale vliegtuigdoop. TUI vlucht OR365 werd gisteren feestelijk onthaald op Curaçao. Met deze vlucht viert TUI een bijzondere mijlpaal. De luchtvaartmaatschappij vliegt dit jaar precies 20 jaar tussen Amsterdam en Curaçao. Bij aankomst van het toestel vond een speciale ceremonie plaats. En volgens TUI is het een belangrijke
de bestemming voor TUI. Curaçao is een grote passagiertrekker, om het maar zo te zeggen. Veel mensen gaan er naartoe en daarom werd het ook gevierd dat het 20 jaar opgevierd werd. Daarbij waren onder meer zangeres en Toema-winnares Jefdani Manuela aanwezig en zanger Dibo Doran. En de Kaya Kaya Art Week is van start gegaan. Die is gisteren geopend en duurt tot en met zaterdag 31 mei. Kunstenaars krijgen de ruimte om hun kunst te exposeren in Otrabanda. Er zijn verschillende kunsthuizen en gisteren vond de opening plaats, ook heel kunstzinnig. Het zag er mooi uit en ik zal iedereen vragen om komende week even de tijd te nemen om te kijken naar kunst in Otrabanda tijdens de Kaya Kaya Art Week. Wij gaan even naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire en we gaan terug naar de periode waarbij er een kaiman, een krokodil, werd gevonden op Bonaire. Dus die zaak is achter de rug, maar nu heeft het Openbaar Lichaam Bonaire, naar aanleiding van een WOP-verzoek, alsnog aanvullende informatie vrijgegeven over de gang van zaken rondom de krokodil. Die dook vorig jaar op het eiland op en zorgde voor heel veel aandacht, commotie ook, spanning. Uiteindelijk is er volgens sommige mensen op Bonaire niet alles naar buiten gekomen. En nu is er een nieuwe informatie vervat in een 105 pagina's stellend document openbaar gemaakt. In deze nieuwe documenten komt onder meer naar voren dat de gezaghebber toestemming had gekregen van de hoofdofficier van justitie om indien nodig de krokodil met een vuurwapen te doden, mits dit noodzakelijk zou zijn voor de veiligheid. Verder bevat het dossier een verslag van een debriefingsbijeenkomst waarin Stinapa, het Openbaar Lichaam en de Landelijke Voedsel- en Veterinaire Dienst Nederland hun visie geven op het verloop van de zaak. En wordt nauwelijks gesproken over de beschermde diersoorten. Dat is een van de conclusies die nu uit het dossier kan worden gehaald. Dan gaan we naar Mike Eeman. Hij is opnieuw premier van Aruba. Hij was dat eerder voor 8 jaar lang en heeft goede contacten op Curaçao. Deze week was hij weer op Curaçao en op de website van Aruba is te zien, of van zijn Facebookpagina, is te zien dat hij zich weer uitstekend naar zijn zin had. Hier op Curaçao mooie beelden van ons eiland. Mike Eeman bezocht onder meer oud-collega's als Maria Liberia Peters en Emily de Jong El Hagen. Hij is aanwezig bij het klimaatconferentie. Maar het is vooral mooi om te zien dat de premier van Aruba mooie beelden van Curaçao laat zien op zijn Facebookpagina tijdens een bezoek aan een eiland dat hij zeker in zijn hart heeft. Mooie beelden. En dan gaan we nog naar Chantal Wiertz, want de voormalige Miss Curaçao kwam afgelopen zaterdag ten val. Haar paard waar ze op reed schrok toen er een motor of een scooter voorbij reed, viel op haar
Nou, heel veel mensen hebben erop gereageerd. Ook het item van Exceljournaal wat dat betreft is heel veel bekeken. Ze heeft inmiddels laten weten dat het redelijk goed met haar gaat. Haar lichaam doet pijn, maar ze heeft niks gebroken. Ze heeft wel een ernstig verzwikte enkel. En het paard, daar hebben ook veel mensen vragen over gesteld, dat is ook oké. Het is nog steeds een groot paard dat zijn size moet leren omgaan met de grootte die het paard nu eenmaal heeft. Dus dankt iedereen voor de lieve wensen en zegt dat het goed met haar gaat. Ze blijft even rusten en met het paard dus ook. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want de coalitie van partijen die de president Nicolás Maduro steunen, en afgelopen zondag waren er verkiezingen, daar heeft die coalitie van partijen 256 van de 285 zetels in het parlement behaald. Dat is dus meer dan 90%. En dat heeft Jorge Rodriguez bekendgemaakt. Hij is voorzitter van de Nationale Assemblée en leider van de verkiezingscampagne. En daarmee wordt positief gereageerd, in ieder geval door president Nicolás Maduro. Hij benadrukt ook dat 90% van de leden van de Nationale Assemblée voortaan afkomstig is van de Alliantie. De alliantie van partijen die president Nicolás Maduro steunen en meededen aan de verkiezingen onder de naam Gran Polo Patriótico Simón Bolívar. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Exceljournaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens.